Ja! Wij hebben de jongeren nodig omdat wij van mening zijn dat de jongeren in ieder geval binnen social media en de digitale wereld veel meer kennis en ervaring hebben dan wij hebben. We zijn opgegroeid in die generatie van de high-tech. En daarom dat we krijgen wat sneller dingen kunnen vinden op de computer. Dus daarom gaan ze ons vreten. Wij hopen ook dat zij ons kunnen vertellen op wat voor manier zij bepaalde opdrachten uitvoeren. Wat wij dus weer mee kunnen nemen in onze zaken. Vandaag hebben wij een paar casussen gekregen van de politie. Eerst een paar voorbeeldcasussen en daarna een echte casus uit de werkelijkheid. En het ging dit keer over een fietsendiefstal. Dus we hebben eerst het hele casus doorgenomen. En we zijn direct aan de gang gegaan. We hebben geprobeerd de fiets op te sporen. Als ik dat kijk, zou je misschien vriendjes hebben bij de sloop? Ik ben zelf graag bezig met hacken thuis. Dus ik heb een bepaald bestuurssysteem en dan probeer ik op routers in te breken of dat soort dingen. Dat vind ik ook heel erg leuk en ik denk niet dat de politie daar veel mee bezig is. We hebben wel bepaalde informatie gevonden over de harde schijf van de camerabeelden. En die bestanden kunnen nog ergens mogelijk zijn. Dus dat was een hele grote doorslag. Ja, ik haal je ervaring uit, dus ik haal je naar van mij en ik vind het hartstikke leuk. En waar biedt het nou iets voor de toekomst? We gaan in juni evalueren wat de pilot ons heeft opgeleverd. Er zitten echt jongeren tussen die ook zelf al hebben uitgesproken dat ze heel graag bij de politie werkzaam willen zijn in de toekomst. Dus wellicht dat wij ze zo kunnen enthousiasmeren dat ze dat daadwerkelijk ook in de toekomst gaan doen.